Er zijn grote zorgen in de Zeeuwse onderwijssector over de plannen van het kabinet. Aansluiten bij wereldwijde ontwikkelingen in de IT, in de chemie, in de technologie. Dat kun je hier in Zeeland wel vergeten. En verder in het Zeeuwse nieuws. Ook de Walcherse kust blijkt vervuild. En bijna 1000 Zeeuwen zijn vorig jaar verdwenen. Goedenavond. Als er niets verandert aan de plannen van het kabinet, vrezen de Zeeuwse onderwijsinstellingen dat hun voortbestaan op het spel staat. Ze krijgen al te maken met financiële klappen door de op stapel staande bezuinigingen. Maar als er ook nog minder buitenlandse studenten worden toegestaan in de nieuwe wet WIB, dan gaat heel Zeeland dat merken. Als de WIB wordt doorgevoerd in zijn huidige vorm, met de huidige hardheid, heeft dat enorme consequenties. Dan wordt hier de hele zaak op het gebied van kennis en kennisontwikkeling uitgekleed. Dus het zou gechargeerd gezegd een ramp zijn voor Zeeland als dat meest zwarte scenario van die WIB zou voltrekken. Je moet oppassen met het woord ramp natuurlijk, maar dan kun je wel het aansluiten bij wereldwijde ontwikkelingen in de IT, in de chemie, in de technologie. Dat kun je hier in Zeeland wel vergeten. Als we niet meer internationale studenten mogen werven voor watermanagement of engineering of ICT of toerisme of IB, noem maar op, dan wordt het ook heel lastig om die voor de Zeeuwse studenten in de lucht te houden. En wat je dan gaat krijgen is dat het hier niet meer te volgen is, dat Zeeuwse jongeren weggaan, waarschijnlijk ergens anders blijven hangen, dus ook niet meer voor Zeeland beschikbaar zijn. Dat is echt het rampscenario dat we afproberen te wenden. Ik praat erover met onderwijsverslaggever Jannes Goedbloed. Jannes, er wordt dus gesproken over een rampscenario. Hoe groot is de kans daarop? Ja, dat hangt natuurlijk af van de besluiten die genomen worden in Den Haag. Maar ja, voor een deel is dat rampscenario er nu eigenlijk al. Want de UCR ziet al het aantal inschrijvingen van buitenlandse studenten afnemen door de dreiging van die nieuwe wet die eraan komt. En daar komen dan nu nog die bezuinigingen bij die in de Rijksbegroting zijn opgenomen. Daardoor moet de Universiteit van Middelburg het met €1 miljoen minder doen. En de UCR heeft ook al aangekondigd dat er komend jaar opleidingen daardoor zullen gaan sneuvelen. En dan is die nieuwe wet nog niet eens ingevoerd. Nou, ze spreken hun zorgen in ieder geval nu bij ons uit. Wat doen ze eigenlijk verder om dit te voorkomen? Nou, ze zijn volop aan het lobbyen in Den Haag om voor gebieden zoals Zeeland een uitzondering te maken in die wet. En ze hebben er goede hoop op dat het nog gaat lukken om de dames en heren in Den Haag te laten inzien dat ze dit echt niet kunnen maken. Ik heb toch wel enig vertrouwen dat we met z'n allen in Nederland tot redelijk verstandige beslissingen kunnen komen. De schade die hier wordt aangericht is dermate groot dat ik me ook bijna niet kan voorstellen dat dit op deze harde manier wordt doorgezet. En dat er geen uitzonderingen voor de regio's komen. De schade is dermate groot dat u denkt dat zou niet moeten kunnen gebeuren. Ja, dat is misschien wishful thinking, maar ik blijf die hoop houden natuurlijk. Ja. Er zijn wel allerlei mooie woorden al gesproken over de regio. De regio is zo belangrijk. Ook vorige week in de behandeling van de onderwijsbegroting kwam Zeeland om de haverklap aan de orde. Ja, Zeeland hoeft zich geen zorgen te maken. Ik heb wel hoop dat juist dit kabinet, dat de regio ook echt belangrijk vindt, hier dan ook boter bij de vis doet. Ja, Jannes, hoe schat jij dat eigenlijk in? Is dat inderdaad terechte hoop of misschien wel ijdele hoop? Nou ja, we weten allemaal dat er wel eens in Den Haag te weinig aandacht is voor Zeeuwse belangen. Ja, iets met een marinierskazerne. En ja, er wordt wel volop gepraat door het kabinet over het belang van de regio. Ja, praatjes vullen geen gaatjes. En ik heb me laten vertellen dat het huidige voorstel van het kabinet voor die wet, die nu is voorgelegd aan de HZ en aan de UCR, nog niet echt bepaald de oplossing biedt. Maar er wordt op dit moment nog volop over onderhandeld, dus wie weet. Hou ons op de hoogte, dankjewel. Het is nog maar helemaal de vraag hoe de grenscontroles eruit gaan zien vanaf volgende week maandag. De vakbond voor Marechaussee heeft in de Telegraaf al laten weten dat de 50 man die ervoor is vrijgemaakt veel te weinig is. Het kabinet wil illegale migratie tegenhouden door te controleren langs de hele Nederlandse grens. De provincie Zeeland heeft eerder al laten weten geen hinder van de controles te verwachten. Hier stond vorige week nog een kerstboom, maar vandalen zijn op meerdere plekken in de Friesische binnenstad aan de haal gegaan met de bomen en de kerstversiering. Wat mij als ondernemer vooral raakt, is dat je heel veel tijd steekt en moeite en vooral ook geld steekt in het leuk versieren van de stad. Zorgen dat er sfeer is in de stad. Ja, en dat dan weer om zeep geholpen moet worden.
Want het kost niet alleen veel tijd om de stad gezellig te maken, de winkeliers geven er ook veel geld aan uit. Je gaat wel naar bedragen met 4 nullen. Ja, daar moet je wel aan denken wat er op jaarbasis aan uitgegeven kan worden door alle ondernemers samen. Ja. Toch zijn alle vernielingen inmiddels hersteld op 1 kerstboom na die weer teruggeplaatst moet worden. Ja, we willen toch met z'n allen zorgen dat dat juist wel weer positief wordt. En ondanks de gevoelens die je soms hebt, toch dit blijven doen. En ze hopen natuurlijk dat de boel dit keer gewoon blijft staan. Delen van de Wogerse kust zijn vervuild met PFAS. Dat blijkt uit metingen die in opdracht van de gemeente Veren zijn uitgevoerd. Tot maar liefst 500 meter landinwaarts zijn verhoogde waardes PFAS in de bodem gevonden. In de afgelopen 2 jaar zijn zo'n 250 grondanalyses uitgevoerd. Nou, ik moet eerlijk zeggen dat die op een aantal punten best wel tegengevallen zijn. Er zat echt wel meer dan dat we verwacht hebben. Terwijl omliggende plaatsen dan weer minder zit. Dus er zitten nog wel een aantal raadsels op te lossen. Hoe dat nou op de ene plek veel kan zijn en de andere plaats wat minder. Het vermoeden is dat de vervuiling afkomstig is van zogenoemd Z-spray. Dit ontstaat wanneer deeltjes vrijkomen uit het water en zich via de lucht verspreiden over het land. Wat wij de inwoners willen vertellen, er zit PFAS. Wat we ze ook willen vertellen, we hebben erover contact inmiddels opgenomen met de GGD. De GGD heeft aangegeven dat het voor tuinen en wonen geen probleem is. Binnen de normen blijft. Dat is denk ik een goede boodschap. Maar we vonden het wel verstandig om de inwoners op voorhand erover te informeren. De GGD benadrukt dat inwoners eigen groenten uit een moestuin kunnen blijven eten. Maar het advies is om dit niet dagelijks te doen. 2 volkstuincomplexen worden nog verder onderzocht. Dit onderzoek is voor ons in elk geval aanleiding om ook die volkstuincomplexen te onderzoeken. Het zijn 2 volkstuinen in Westkapelle die binnen die kustzone liggen. Nou, dat onderzoek loopt volop. Dus we zijn in afwachting van de resultaten. En ook op basis daarvan zal de GGD ons adviseren wat te doen. Wanneer het onderzoek is afgerond is nog niet duidelijk. De gemeente Vlissingen hoeft geen maatregelen te nemen naar aanleiding van onderzoek naar de onteigening van Joods vastgoed tijdens en na de Tweede Wereldoorlog. De Radboud Universiteit heeft onderzoek gedaan naar wat er met die Joodse panden is gebeurd. Uit een rapport blijkt dat er inderdaad Joods bezit is afgepakt, maar dat na de oorlog rechtsherstel heeft plaatsgevonden. De Grote of Maria Magdalena kerk in Goes heeft een ster gekregen in de reisgids van Michelin. Die geeft aan dat het gebouw een bezoek waard is. Het bestuur van de Grote Kerk noemt het een bekroning van het werk om het kerkgebouw veel vaker te gebruiken als culturele en commerciële plek met optredens en tentoonstellingen. In de online versie van de Michelin-reisgids staan trouwens nog veel meer bestemmingen in Zeeland, maar de meeste daarvan hebben geen ster gekregen. En dan naar een opvallend verhaal. Vorig jaar verdwenen in Zeeland bijna 1000 mensen spoorloos. Ze schreven zich niet uit en gaven ook geen adreswijziging door. Voor de Zeeuwse gemeente betekent dat een hoop administratieve romp, slomp en speurwerk. En dat begint al met het plaatsen van de lijst namen in de huis-aan-huisbladen. Misschien is jouw oog er ook wel eens opgevallen. Een lijst met namen van mensen die met onbekende bestemming zijn vertrokken. Het wekt mijn nieuwsgierigheid, want wie zijn die mensen en waar zijn ze gebleven? Veel arbeidsmigranten die komen hier voor een bepaald project werken voor een korte periode. En gaan vaak dan nog voor een paar weken terug naar hun eigen thuisland voor vakantie. Komen daarna weer terug, maar worden weer op een ander adres geplaatst. Waardoor ze eigenlijk hun adreswijziging weer niet doorgeven. Want ze weten dan ook vaak niet hoe het hier in Nederland natuurlijk werkt. Want het werkt weer anders dan in hun eigen thuisland. Waardoor wij dus met een onderzoek dan zitten. Wat best wel opvallend is dat het zo open en bloot in een krantje wordt gepubliceerd. Met naam en toenaam, geboortedatum, adres. Ja. In deze tijden van privacy vind ik dat toch wel een beetje apart. Dat kunnen mensen inderdaad opvatten van dat is best wel privacygevoelig. De wet zegt dat we het ergens bekend moeten maken. Want ze moeten wel weten dat ze uitgeschreven zijn en dat ze ook recht hebben op rechtsmiddelen zoals bezwaar. Want zodra wij dus een besluit sturen, heeft de burger eigenlijk altijd 6 weken de tijd om dus alsnog wel bezwaar aan te tekenen, waardoor wij dus ons besluit kunnen herzien. Er staan veel buitenlandse namen op, maar ook wel Nederlandse. En ik heb iemand achterhaald die op die lijst staat en die ga ik eens proberen te bellen. Het nummer dat u gebeld heeft is niet in gebruik. Controleer het nummer en probeer het opnieuw. Helaas. Dan maar even langs het laatst bekende adres. Hallo mevrouw. Hoi. U woont hier? Ik woon. Oh, oké. Nee, we waren op zoek naar een meneer Van Dom. Oh, dat is hier op de hoek. Ja. Meneer Van Dom. Maar u weet niet waar ze gebleven zijn, die mensen? Ik zou het niet weten. Oké.
Voordat iemand in de krant komt, daar gaat wel een heel traject en onderzoek aan vooraf. Gaan jullie bijvoorbeeld dan ook naar zo'n huisadres om daar te kijken zelf? Zeker, ja. Dus vaak doen we ook wel 1 keer in de zoveel tijd een controle 's avonds plannen. Om te kijken of iemand daar woont of inderdaad informatie bij de buren navraagt hoe of wat. Zijn ze niet daar aanwezig op dat moment, dan wordt er vaak ook een briefje in de bus gedaan van joh, neem even contact op met de gemeente, want we hebben een aantal vragen over je verblijfplaats. Als je nou kijkt naar afgelopen jaren, hoeveel mensen hebben het eigenlijk over per jaar en neemt dat aantal toe of af? We zagen voor corona dat het aantal rond de 100 lag. En in coronatijd is dat natuurlijk wel wat afgenomen. Toen lagen ook projecten natuurlijk stil. En je merkt nu dat de corona voorbij is, dat het toch wel weer is toegenomen. En we zitten denk ik dit jaar op zo'n 150, 160 uitschrijvingen wel al. Voornamelijk veel arbeidsmigranten. Dus we proberen het eigenlijk wel al van tevoren in te dekken. Dat als ze hier komen voor inschrijving, dat we ook duidelijk aangeven van let op. Vertrek je naar het buitenland, geef je alsjeblieft je vertrek door. Maar helemaal waterdicht maken ga je het niet kunnen doen. Het was een dag met veel bewolking, soms viel er wat lichte regen. Plaatselijk kwam heel even kort de zon tevoorschijn en de temperatuur liep dan op naar ongeveer 7 graden. Morgen is dan een natte dag met vooral morgenochtend en trouwens ook morgenavond flink wat regen. Je mijter moet je trouwens ook goed vasthouden, want er staat een stevige zuidenwind. En dan, wie wordt de opvolger van Jan Thijs van Belzen uit Arnhemuiden? Hij bakte vorig jaar de beste deegventer van Zeeland. Maar morgenochtend weten we wie dit jaar de jury weet te overtuigen met de lekkerste en de mooiste broodmannetjes. Kijk en luister tussen 9 en 12 naar Goedemorgen Zeeland voor de deegventercompetitie van 2024. Tot zover Zeeland Nu hier voor vandaag. Meer nieuws natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u een heel fijne avond.